De mainstream media vallen Forum voor Democratie aan, omdat die partij de uil van Minerva durft te laten vliegen. De wijsheid die de schaduwen van de macht verlicht. In onze vorige aflevering trokken we een lange historische lijn van de jaren 40 naar nu. Vandaag doen we iets anders. We zoomen uit. We brengen nuance. En we stellen één centrale vraag. Waarom lijkt één partij structureel de kop van Jut? Precies op het moment dat kiezers een keuze moeten maken. Dit is Sal's Place Podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. Welkom bij Sal's Place Podcast. Mooi dat u er weer bent. In de vorige aflevering hebben we een stevige, misschien zelfs confronterende analyse gemaakt van de historische wortels van technocratische macht. Vandaag wil ik een stap zetten die in het publieke debat bijna nooit wordt gezet. We gaan niet terugschakelen naar alles is prima. Maar we gaan wel een laag nuance toevoegen. We gaan 3 dingen doen. Kijken naar de Nederlandse situatie rond Forum voor Democratie tijdens campagnetijd voor de gemeenteraadsverkiezingen. Die patronen spiegelen aan andere landen. En hoe gaan media om met lastige of populistische partijen in Europa, de Verenigde Staten en daarbuiten? En de grotere vraag stellen: wat zegt dit over de staat van de democratie? En hoe kunnen we als burgers, ongeacht politieke voorkeur, hier volwassen mee omgaan? Dit is geen aflevering alleen voor Forum voor Democratie stemmers. Dit is een aflevering voor iedereen die voelt dat er iets schuurt tussen het ideaal van een open democratie en de manier waarop media en politiek met oppositie omgaan. Laten we beginnen in eigen land. Tijdens campagnetijd voor de gemeenteraadsverkiezingen zien we een terugkerend patroon. Forum voor Democratie komt in het nieuws niet primair vanwege concrete lokale plannen, maar vanwege frames. Extremisme, complotten, gevaar voor de democratie. De inhoud van het programma raakt ondergesneeuwd onder morele etiketten. Waarom zien we zo'n consistente focus op karaktermoord, morele veroordelingen en incidenten? Waarom krijgen andere partijen, met ook schandalen, misstappen en radicale uitspraken, zelden dezelfde intensiteit en continuïteit van negatieve aandacht? En misschien de allerbelangrijkste: is dit toeval of is het een functie van het huidige mediamodel? Ik zeg niet alle media zijn kwaadaardig. Ik zeg er is een structuur die bepaalde uitkomsten bijna automatisch produceert. En Forum voor Democratie is daarin een soort stresstest voor het systeem. Om te begrijpen waarom één partij zo vaak in de vuurlinie staat, moeten we kijken naar hoe nieuwsselectie werkt. Er zijn 3 mechanismen: nieuwswaarde en conflict. Media zijn verslaafd aan conflict. Een partij die scherpe taal gebruikt, bestaande instituties bekritiseert en taboes doorbreekt, levert gegarandeerd kliks, views en discussies op. Dat geldt in Nederland, maar ook in andere Europese landen. Daarnaast hebben we normbewaking. Journalisten zien zichzelf vaak als bewakers van de democratische orde. Partijen die buiten de bandbreedte vallen, worden niet alleen beschreven, maar ook gecorrigeerd. Dat leidt tot een soort morele journalistiek. Niet alleen wat gebeurt er, maar vooral
mag dit wel? En het derde mechanisme is netwerken en sociale nabijheid. Politici, redacties, opiniemakers en experts bewegen in grotendeels dezelfde sociale en professionele kringen. En dat creëert een gedeeld wereldbeeld. Een partij die dat wereldbeeld frontaal aanvalt, wordt al snel gezien als gevaarlijk in plaats van legitieme oppositie. Het resultaat is een structurele asymmetrie. Voor gevestigde partijen kritiek, maar binnen een kader van normaliteit. Voor Forum voor Democratie en vergelijkbare partijen elders kritiek, plus delegitimatie van het bestaansrecht. Dan de vraag die veel luisteraars bezighoudt. Is dit een bewuste strategie om Forum voor Democratie monddood te maken? Mijn antwoord is genuanceerd. Ja, op individueel niveau zijn er zeker mensen in politiek en media die expliciet zeggen: deze partij moet weg. Dit is gevaarlijk. Dat zie je in columns, talkshows, interne memo's en partijcongressen. Maar op systeemniveau is het vaak minder een complot en meer een zelfversterkend patroon. Journalisten die elkaar citeren, politici die reageren op eerdere frames, experts die worden uitgenodigd omdat ze het dominante narratief bevestigen. Het voelt als een gecoördineerde aanval, maar het is vaak een ecosysteem dat in één richting helt. En toch moeten we eerlijk zijn. Wanneer een partij structureel wordt neergezet als moreel verdacht, als gevaarlijk, als niet normaal, dan heeft dat wel hetzelfde effect als een bewuste poging tot uitsluiting. De kiezer krijgt geen gelijk speelveld, maar een vooraf ingekleurde kaart. We hebben een internationaal publiek voor deze podcast, dus laten we uitzoomen. Onderzoek naar populistische partijen en media in Europa laat 3 terugkerende patronen zien. Fase 1. Negeren of ridiculiseren. Nieuwe of ongewenste partijen worden eerst weggezet als clowns, randfenomeen, niet serieus. Dan gaan ze over naar fase 2. Demoniseren. Zodra ze electoraal succes boeken, verschuift de toon naar gevaar, extremisme, bedreiging van de democratie. En dan fase 3. Normaliseren als buitenstaander. In sommige landen, denken aan Italië, Zwitserland, Oostenrijk, zie je dat na verloop van tijd de toon iets normaler wordt. Maar de partij blijft een soort permanente vreemde eend in de bijt. We zien varianten van dit patroon bij Vlaams Belang in België, het AFD in Duitsland, PiS en Konfederacja in Polen, Trump en later ook andere outsiderkandidaten in de Verenigde Staten en het Brexit-kamp in het Verenigd Koninkrijk, vooral in de beginfase. Overal zie je dezelfde reflex. Eerst, dit kan nooit groot worden. Dan, dit is een existentiële bedreiging. En zelden, misschien moeten we luisteren naar de onderliggende zorgen. En nu komt een belangrijk nuancepunt. Juist voor u als luisteraar. Demonisering van een partij is gevaarlijk voor de democratie. Maar romantisering van een partij als de enige drager van de waarheid is ook gevaarlijk. In de vorige aflevering hebben we laten zien hoe machtsstructuren, technocratie en internationale organisaties een rol spelen in het beperken van nationale soevereiniteit. We zeiden toen,
De EU, de VN en de centrale banken zijn de erfgenamen van de totalitaire dromen van de jaren 40. Ze hebben de spelers vervangen, maar de agenda is hetzelfde gebleven. Globalisme ten koste van de menselijke vrijheid. Die analyse raakt een gevoelige snaar. Maar vandaag voeg ik daaraan toe: geen enkele partij, ook Forum voor Democratie niet, is immuun voor fouten, blinde vlekken of interne spanningen. Het is te makkelijk om te zeggen: zij zijn slecht en deze ene partij is goed. Wat we nodig hebben is een volwassen publiek dat twee dingen tegelijk kan. Zien dat er een structurele media bias bestaat en tegelijk kritisch blijven op elke partij, ook de eigen favoriet. Maar terug naar de vraag: waarom krijgen andere partijen nooit een soortgelijke structurele behandeling van de pers? Een paar redenen. Ideologische nabijheid. Veel redacties zitten qua wereldbeeld dichter bij de gevestigde middenpartijen. Dat betekent niet dat ze gekocht zijn, maar wel dat de reflex is: dit is redelijk en dit is radicaal. Verder is er een risicoperceptie. Partijen die de EU, de NAVO, de VN, het monetaire systeem of de klimaatarchitectuur fundamenteel ter discussie stellen, worden gezien als een risico voor de stabiliteit. Media zien het dan als hun taak om een soort beschermingslaag te vormen. En verder is er natuurlijk het narratief, een narratiefconsistentie. Als je eenmaal een partij hebt geframed als gevaarlijk, wordt elk incident, elke uitspraak, elk individueel lid een bevestiging van dat frame. Bij andere partijen worden incidenten vaak gezien als uitzonderingen, niet als bewijs van de kern. Het gevolg is een asymmetrische democratie. Formeel mag iedereen meedoen, maar in de praktijk is de toegang tot een eerlijke, publieke arena ongelijk verdeeld. In de vorige aflevering hadden we het over het Trusted News Initiative, over globalistische structuren, over de manier waarop internationale organisaties narratieven coördineren. Vandaag wil ik dat minder als geheime samenzwering neerzetten en meer als netwerklogica. Grote nieuwsorganisaties, techplatforms en internationale instellingen delen dezelfde zorgen. Desinformatie, polarisatie, instabiliteit. En vanuit die zorgen bouwen ze systemen om gevaarlijke informatie te beperken. In de praktijk betekent dat vaak kritiek op internationale instituties wordt sneller verdacht gemaakt dan kritiek op nationale regeringen binnen de bestaande bandbreedte. Voor een partij als Forum voor Democratie, die juist die internationale structuren frontaal bekritiseert, is dat een soort dubbele handicap. Nationaal word je geframed als extreem en internationaal val je buiten de vertrouwde informatiekanalen. Laten we het persoonlijk maken. U als luisteraar, als kiezer, als burger in Nederland, België, Duitsland, de Verenigde Staten, waar u ook zit, staat voor een lastige taak. U moet door mediaframes heen kijken, zonder in de val te trappen van alles is leugen. Partijen beoordelen op hun daden, programma's en consistentie, niet alleen op de manier waarop ze worden neergezet. En uw eigen informatie-ecosysteem bouwen. Mainstream media volgen, maar ook alternatieve bronnen. Niet één kanaal heilig verklaren, maar patronen herkennen. Democratie is geen Netflix-serie die u
passief consumeert. Democratie is werk. Het vraagt van ons dat we moeite doen om voorbij de koppen, de soundbites en de frames te kijken. Deze aflevering is niet bedoeld als campagnepraatje voor één partij. Het is een spiegel voor het hele systeem. Als u FVD stemt, dus Forum voor Democratie, laat deze analyse u niet alleen bevestigen, maar ook aansporen om kritisch te blijven, ook naar uw eigen kamp. En als u absoluut nooit Forum voor Democratie zou stemmen, vraagt u uzelf af: bent u tegen deze partij vanwege hun ideeën? Of vooral vanwege het beeld dat u via de media krijgt? Vindt u het oké dat één partij structureel wordt gedemoniseerd, zolang het maar niet uw partij is? Als u zweeft of cynisch bent geworden, misschien is dit het moment om niet af te haken, maar juist actiever te worden in uw eigen informatieconsumptie. We begonnen met de vraag: waarom krijgt één partij zo'n structurele negatieve behandeling, zeker in campagnetijd? We hebben gezien dat er een reëel patroon is van asymmetrische media-aandacht. Dat patroon niet uniek is voor Nederland, maar onderdeel is van een breder internationaal fenomeen. En de oplossing niet ligt in het blind idealiseren van één partij, maar in het volwassen maken van het publieke debat. De Tweede Wereldoorlog, de Koude Oorlog, de opkomst van internationale organisaties, het zijn allemaal lagen die ons huidige medialandschap hebben gevormd. Maar wat we ermee doen vandaag, ligt nog steeds bij ons. Deel deze aflevering met iemand die het niet met u eens is. Gebruik het niet als munitie, maar als startpunt voor een gesprek. Stel elkaar één vraag: krijgen we als burgers echt de volle breedte van het verhaal te zien? Of alleen de versie die het systeem het minst onrustig maakt? Dank u wel voor het luisteren naar Sal's Place podcast. Abonneer, laat een reactie achter in welke taal u ook kijkt of luistert en vooral, blijf denken. Blijf vragen stellen. En laat uw stem niet reduceren tot een frame. Tot de volgende aflevering. Tot zover Sal's Place podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op salsplace.nl.